vinger aan de pols, check mijn heartbeat. Jij vond dat het klopte, ik dacht van niet. Ik lach als iedereen kijkt, maar als niemand me ziet, breek de stalen kassen alsof het van glas is. Maar soms heb ik het gevoel dat ik alles alleen doe. Slet ik uren achter Facebook omdat ik me leeg voel. Ik wil veranderen, want ik baal van alles wat ik steeds doe. Maar begin er nooit aan omdat ik maar niet weet hoe. Mijn houding is keihard, maar steengoed. Want de echtheid waarnaar ik te vergeefs zoek, lijkt een brug te ver. Ik wil terug naar hem, maar mijn masker zit in de weg. Mensen zeiden me, je bent als een boom geplant aan waterbeken. Alles wat je onderneemt gelukt als een zalig spreker. Maar toen de storm kwam was het zwaar, ik meen het. Ik hield me vast aan de hoop, zo vanmorgen dan gaat het beter. Maar het gaat niet beter, zwaar deprimerend. Met iedereen gaat het goed, maar ik haat mijn leven. En ik kan niet aan die gedachten wennen. Neptune is routine, ik moet het in mijn hart sprinten. Ik wil het echte pad verkennen, maar terwijl ik mezelf voorbij ren, word ik hard belemmerd door de vraag: wie kent mij echt? Echt goed of slecht? Je wil niet weten hoe vaak ik koos voor de confrontatie met mezelf. En dan raak ik boos op mezelf, omdat ik zo graag die loop wil lopen. En over die praat heb gesproken, steeds raak ik bedrogen voor even. Maar prijs God, want zijn genade is groot en eeuwig. Dus wat rest mij verder dan mij over te geven? Dieper in genade te duiken dan zonder zeeërs. Liefde is geen gevoel, maar een persoon en zijn naam is Jezus. Ziektes of boze geesten raken mij niet meer als hoge tredes. Mensen zullen altijd blijven kijken naar uitingen van mijn gedrag. Maar ik kies ervoor om te luisteren naar zijn gezag. Dat mijn karakter verandert vanuit de binnenkant. Spekken mijn hart bij, houdt mij vast zodat ik kan beginnen. Want mijn proces is een project in de hand van een goede timmerman.